Het wie wordt wel net koud, maar de wind maakt het voor het gevoel nog wel frisser. En die wind kwam dan uit het oosten naar het zuidoosten waai. Vierdens bewolking, uit een toch wat zinnen. En joen en vannacht, wel, joen hebben eerst flinke opklarings. En vannacht staat er gewoon weer eens in wat meer bewolking. De temperaturen komen ik wat heger te lezen, komt wat mildere lucht dus kant op. Wij komen uit tussen de zon en de 10 graden, maar de heegste temperaturen op de eiland. En dan de wind, die houdt hem gewoon del. Die komt uit zuidelijke richting naar het zuidoost en die is zwak op zijn heest eerst nog matig. En dan morgen daar, dat wordt een maait iets daar, zou ik hem wel nemen. Want er is morgen bewolking, maar de zinnen komt ik nog wel eens even te vast. Die zinnen had het dreig, maar komt er wel terug. En de temperaturen zijn fantastisch, 14, 15 graden, dat is zo wat. En dus een hege temperatuur voor deze tijd van het jaar. Maar dat wisten we al, want het heek van de week al eerder zijn. En dan de wind, die komt uit west, zuidwest waai, zwak, matig, krijgt 1 en 3, daar blijft het echt bij. Restig waar. En omdat er net volle wind is, zult ik al je wat warmer onvelen. Op de maand en nacht, ja, een waarschuwing van mist of dichte mist. En dat is ook de complicatie van sneeuw. Het fruitjoch. Sneeuw, bewolkt waar. In de maand niet nog wat mist. Misschien wel een beetje of het hele lichte ruim of stouwruim. In de midden droeg waar 15 graden. Sneeuw en manje, er zijn er betiden bij. Ik nog wel bewolking, 15 graden als temperatuur. En dan hebben we toch hoe eens aan 2, 3 graden te warm voor de tijd van het jaar. We maken hem aan, maar weer even in het waarsje.